Ik ben Benny van den Driessen, Dirk Hendricks, en we hebben samengewerkt aan Drift, die hier in de selectie zit op het filmfestival in Gent en die ook zijn Belgische première zal beleven hier in Gent. Drift is een hele fysieke film. Het gaat over een man die heel kort samengevat zijn vrouw verliest in een buitenland en die niet meer kan terugkeren naar zijn realiteit en die een soort zwerver wordt, die waanzinnig wordt. En op het einde een soort verlossing vindt. Een hele fysieke, performatieve film. Ja. Jullie hebben ook in het buitenland, heb je in het buitenland gedraaid. Hoe was dat? Dat was super. We hebben in Roemenië gedraaid. Niet om een specifieke reden, maar het was wel een heel dankbare plek om dit soort film te draaien. Okay. Ik weet niet hoe goed dat jullie tekentalenten zijn, maar als jullie zitten om jullie film in één beeld op papier te kunnen tekenen, als je één beeld zou moeten kunnen geven van de film, wat voor beeld zou dat dan zijn? Ik ga even kijken wat Dirk doet. Voilà. Wat staat het voor? Een steen. Oké. Okay. Ik ging juist hetzelfde doen. Geen probleem. Maar je gelooft het waarschijnlijk niet. Hè? Nee. Dat is oké. Okay. Maar kijk, ik zal het bewijzen. Perfect. Een steen, ja. Een steen. Stenen en heel veel andere natuurlijke elementen zijn echt de tools waarmee dat de film verteld wordt. Ja. En ja, je kunt dat zo metaforisch bekijken of zo realistisch als je wilt. Ja. We hebben ook nog een filmfest-t-shirt. Dat zit er ook in. Met veel plezier. Pak ze aan. Short. Ja, daar maak je iets spannends van. Dirk heeft eigenlijk de gewoonte van zijn handtekening te pissen op de straat. Ja. Mag dat de t-shirt? Oh, shirt om de hal aan. Nee, sorry, maar. Ik heb dan aan een steen bij. Perfect. Merci voor het interview. Ja, het is al gedaan. Plezier. Ja, het is al gedaan.